We zijn hier vandaag op de Golf van Oudenaarde met Excalibur rond de tafel. Een uniek kweeste van 12 ridderlijke ondernemers die krachtig vanuit het hart samen willen verbinden. Ben je geïnteresseerd om deel te nemen? En ik vond het zodanig uniek en zodanig speciaal, de uitnodiging, dat ik zei van daar kan ik niet nee op zeggen. Dat we op een hele korte tijd heel diep verbonden zijn geraakt met andere deelnemers. We hebben elkaar struggles ervaren. Dit heb ik nog nergens niet meegemaakt.